This you win, lose, lose. Vero, vado in barra, vado in barra. Ja, chi ben jij bij door? Ja, kijk, chi ben jij bij door? Ja, weet je. Dat is heel zo. Stop! No, we can't. Niet zo belangrijk, zit er ook. Bingo! Yo! Ja, goed joh. Wat ben jij dus?